In Terneuzen is vanmorgen een dode vrouw in het water gevonden. En even later al hield de politie een man aan. Wij onderzoeken of hij iets met die zaak te maken heeft en wat hij met die zaak te maken heeft. Verslaggever Esther Gordijn praat ons zo meteen bij vanuit Terneuzen. En verder in het nieuws vandaag. Het is dagelijks puzzelen met materieel. En hier liggen bunkers onder de grond. Goedenavond. Het was vlak voor 9 uur vanmorgen toen de politie het lichaam van een vrouw aantrof in het kanaal van Gent naar Terneuzen. En terwijl het politieonderzoek ter plaatse in volle gang was, werd nog geen 2 uur later een man aangehouden. De politie is tot halverwege de middag bezig geweest met onderzoek aan de Terneuzense Beneluxweg. Die was al die tijd afgesloten voor verkeer. Ondertussen arresteerde de politie dus een 42-jarige man uit Terneuzen. Over zijn betrokkenheid kan de politie nog maar weinig zeggen. Ja, rond 11 uur hebben wij een 42-jarige man uit Terneuzen aangehouden. Wij onderzoeken of hij iets met die zaak te maken heeft en wat hij met die zaak te maken heeft. Maar op dit moment kan ik daar nog niet meer over zeggen. Maar jullie zijn er wel heel snel op het spoor gekomen. Ja, dat klopt. Dus ja, dat is in ieder geval fijn om dat stukje uit te sluiten, dan wel vast te stellen dat hij erbij betrokken is. Hebben jullie enig idee hoe de vrouw om het leven gekomen is? Nee, op dit moment is dat echt nog onderwerp van onderzoek. Het zou een ongeval kunnen zijn, maar het zou een misdrijf kunnen zijn. Wellicht zelfdoding, dat onderzoeken we. Hoe lang gaat dat nog duren, denk je? Dat kan ik echt niet inschatten. Als het geen misdrijf is, dan kunnen we daar misschien wat eerder wat over zeggen. En anders duurt het wat langer. En wie heeft die vrouw aangetroffen en waar? Ja, vanmorgen rond 9 uur was er een patrouilleboot van Rijkswaterstaat. Die voerde daar bij het water en die zag een lichaam drijven. Dus die hebben ons gewaarschuwd en zo is het onderzoek begonnen. In Terneuzen is op dit moment verslaggever Esther Gordijn. Esther, je hebt de hele dag dat politieonderzoek natuurlijk gezien. Wat heb je daarvan meegekregen? Ja, de politie had een groot deel van de dag nodig om het lichaam van de vrouw uit het water te halen en verder onderzoek te doen naar wat er gebeurd is. En ze hebben daar bijvoorbeeld ook een hond voor ingezet om hier de omgeving te doorzoeken. Tot nog toe heeft die zoektocht, voor zover ik weet, nog niets opgeleverd. Zo'n groot politieonderzoek, dat valt natuurlijk wel op. Heb je mensen gesproken die erop afkwamen? Ik heb een eigenaar gesproken van een bedrijf hier aan de kade. En hij zegt dat hij de beelden van zijn beveiligingscamera aan de politie heeft gegeven. Daarop zou de vrouw die is omgekomen te zien zijn in gezelschap van een man. Maar of dat dan ook de man is die is aangehouden vanochtend, dat is nog niet duidelijk. Goed, het lijkt daar inmiddels weer rustiger bij jou, hè? Is alles daar weer opgeruimd en ingepakt? Ja, de weg is zo'n iets na 3 is die weer gewoon open gegaan en het verkeer kan er weer door. En het onderzoek gaat natuurlijk verder, maar niet meer in Terneuzen. Esther Gordijn, dankjewel. Opnieuw is er een lading drugs onderschept in de haven van Vlissingen. 469 kilo cocaïne was het dit keer. De vondst heeft een straatwaarde van 35 miljoen euro. Het is de tweede grote cocaïnevangst in een week tijd, want dinsdag werd er nog 542 kilo onderschept. Dat had een straatwaarde van ook eens 40 miljoen euro. De drugs zijn allemaal vernietigd. De 28-jarige Vlissinger die vorige week werd opgepakt in de Apenheul in Apeldoorn blijft nog 2 weken langer vastzitten. Hij zou een andere bezoeker hebben bedreigd met een groot mes. Dat gebeurde op de drukste dag van het jaar in het dierenpark. Na het incident werd de man meteen opgepakt. Wat de aanleiding voor het incident was, is nog niet duidelijk. Wel meldt de politie dat de Vlissinger onbegrepen gedrag vertoont. Voor de overval op de Primera in de Middelburgse wijk Douwendalen begin dit jaar wil het Openbaar Ministerie dat een 35-jarige Middelburger 1,5 jaar de cel ingaat. Ook eist het OM verplichte hulp voor de man na zijn gevangenisstraf. De verdachte had al langere tijd last van psychische problemen. Bij de overval zou hij met een pistool een medewerker hebben bedreigd en een stapel bankbiljetten hebben gestolen. Busbedrijven moeten regelmatig nee verkopen aan klanten. De bedrijven hebben niet genoeg touringcars meer in hun stalling en kunnen daardoor niet alle aanvragen voor busreizen ook inwilligen. Het is het gevolg van de coronajaren. Met spoed een bus.
We werken op zomer. Ja, dan zullen we even moeten kijken. Bij touringcarbedrijf AMZ in Borselen is het elke dag een puzzel. Oké, en waar staat de bus nu precies? Het komt vaak voor dat alle bussen op de weg zijn. Eigenlijk zijn alle bussen soms al verhuurd, maar soms past er toch nog net een ritje tussen. Moet u wel eens nee verkopen? Komt dat voor? Ja, er zijn best wel wat dagen in het jaar dat je gewoon echt geen bussen meer hebt. Dat ook echt alle collega's alles verhuurd hebben en dat het gewoon niet meer gaat. Maar dan kan het zijn dat in diezelfde week, op de maandag of op de dinsdag, je bijvoorbeeld nog een aantal bussen thuis hebt staan. Dus ja, misschien een schoolreis op de maandag of de dinsdag, dan is er veel meer mogelijk, zeg maar. Er is een tekort aan bussen om aan alle vraag te voldoen. Dat heeft te maken met de coronatijd, toen de wereld stilstond en bedrijven niet hebben kunnen investeren. Normaal kopen we ieder jaar 4, 5, 6, 7 bussen. In de coronajaren hebben we dat niet gedaan. Toen hebben we wel bussen opgeruimd. We hadden er meer dan 50 en op dit moment hebben we er 36. Minder bussen dus, terwijl het aantal reizen nu flink toeneemt. De vraag is zo groot dat Ries Spruiten af en toe zelf moeten inspringen. We hadden toch echt wel best wel chauffeurstekort en het werk nam ineens enorm toe. En dan vaak de onverwachte dingen of de hele kleine ritjes, ja, die kan de planner dan niet meer kwijt. En dan is het alle zeilen bij en dan stap ik ook gewoon achter het stuur. Ja, Fred, doe je toch even een belletje, want Connection heeft in Goes 4 diensten openstaan. De busbedrijven groeien weer. Nieuwe bussen staan in bestelling en personeel wordt aangenomen. Maar de bedrijven kunnen de vraag niet bijbenen. We verkopen wel nee, maar dat is dan wel veel voor klanten die echt van ver weg komen. Wij krijgen zelfs telefoontjes van: kunt u een dagtochtje vanuit Amsterdam rijden? Dus van Amsterdam naar Volendam, klaar. Schoolreisjes en vervangende bussen als er problemen zijn met de trein gaan altijd door. Vaste klanten uit de regio worden zoveel mogelijk ontzien. Maar boeken op het laatste moment is lastig. Ja, daar zijn wij ook niet blij mee, want ja, je wilt toch echt aan je verplichtingen voldoen en de vaste klant binnenhouden. Maar in zo'n geval is het ook vaak dat die klant eigenlijk in de buurt eigenlijk ook geen touringcar meer kan vinden. Dat het echt gewoon, ja, Zeeland gewoon echt alle bussen bezet zijn. Niet alleen in het busvervoer, maar voor veel bedrijven is het een hectische tijd. Na de coronatijd trekt nu de markt flink aan. En zie dan maar eens aan alle vraag te voldoen met soms achterblijvende investeringen en vaak ook nog eens een personeelstekort. De coronatijd was een tijd van stilstand en weinig investeren. Nu is het alle hens aan dek. Bij een ongeluk bij Kamperland is vanochtend een persoon om het leven gekomen. Een auto en een vrachtwagen botsten op elkaar op de Oost-Westweg, de 255 bij Kamperland, ter hoogte van het viaduct op de Nieuwe Weg. De bestuurder van de auto overleed ter plekke. De politie doet onderzoek naar de oorzaak van het ongeluk. Het Openbaar Ministerie heeft een jaar cel geëist tegen een 44-jarige man uit Krabbedijken. De man zou zijn garagebedrijf hebben gebruikt voor de handel in gestolen auto-onderdelen. Samen met 2 handlangers uit Hogerheide zou de man gestolen auto's hebben gestript en de onderdelen hebben doorverkocht. De man is al eerder veroordeeld voor autodiefstal en heling. Over 2 weken doet de rechtbank uitspraak in deze zaak. Hier gaan de opgravingen plaatsvinden. Ik ben echt heel benieuwd wat er uit de grond gaat komen. Op dit braakliggende terrein in Vlissingen worden binnenkort 2 bunkers uitgegraven. Die zijn door bouwwerkzaamheden ineens aan het licht gekomen. Waarschijnlijk gaat het om 2 gewonde verzamelplaatsen. In september 1944 zijn hier in 2 weken meer dan 1000 operaties verricht aan mensen. En als ze dan niet meer kritiek waren, dan kwamen ze in die gewonde verzamelplaatsen om te wachten op een trein die hun dan verder het land inbracht. Stichting Bunkerbehoud en de Walcherse Archeologische Dienst gaan de bunkers onderzoeken. Stel dat dit nou een hele bijzondere bunker is, wat dan? Dan hebben we een probleem, want dan willen wij natuurlijk dat die blijft. En een ander heeft het plan om hier iets te bouwen, dus dan zitten we op de tafel. Over 2 weken worden de bunkers uitgegraven. Daarna wordt dan dus duidelijk of ze het bewaren waard zijn. Het was een nevelig begin van de dag. De bewolking was hardnekkig, maar het werd toch redelijk zonnige middag. En uiteindelijk werd het zelfs zomers warm.
Ook vanavond en komende nacht blijft het warm. Morgen dan komt er een matige zuidwestenwind op gang. En na een bui in de ochtend wordt het dan later vrij zonnig. 24 tot 26 graden. En zondag en maandag worden ook rustig en zonnig. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd online en in onze app. En natuurlijk ook op onze website omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu een fijne vrijdagavond en een heel goed weekend.